budget. Dat de winnaar van Lied 2011 is Jana Eijer. Voor het eerst in de 20-jarige bestaan van Lied wordt het festival boetendoor houden. De organisatie neemt er maar een grote gok, want als het roint, dan ben je de beer. Maar de hele week is het al mooi waar en ik jong zal het een mooie jong worden. Ze binnen maar in 28 en bestaan zo'n 2000 zoon. Popkoor Frommes. Ze hebben haar opjong verleerd omdat ze heel graag een keer op het grote podium in een harmonie staan vonden. Maar dat gaat dus nou net terug en dat is balen. We waren bij in de finale. En we zeiden, nou, dan geven we mooi een mooie hummer of een mooie bus geven we naar de harmonie, de rode loper uit. En we gingen dat al helemaal jongen. Maar nou, dit is ook wel heel fantastisch eigenlijk, maar dit waren het kind net beter. Waarom net meer in harmonie? Eigenlijk, maar 20 jaar jubileum doen we wel eens wat oors. En nou ja, Friesen willen net mij graag naar Boetenta. Ipelofspullen, festivals en ja, in deze tijd. En ja, het blijft altijd wel een risico, maar we zijn al lid maar een keer beziekje. Een van de deelnemers die tipt wordt als winnaar en grote ambities heeft is Big Band Friesland, met jongeres Ella de Jong. We hadden een soort vaste zangeres, die is weggegaan. Dat is trouwens de winnares van vorig jaar, van Equal Souls. En ja, toen zei ik, nou ik kan ook wel zingen. Normaal speel ik trompet bij de Big Band. En toen zeiden ze, nou probeer maar eens en dat was wel leuk. Maar ik Jana Eijer van Jobbegeer wordt neemt als mogelijke winnaar. Ze zit in het laatste jaar van de Popacademie en wil van het jongen haar beroepmaatje. In Heids heb ik bij de top draaien, maar dat is mijn Heids. Ja, dat is mijn favoriet. Maar ik zoek net weten. Maar ik ben wel een goed keepster eigenlijk. Hoe dat hè? Ik ben de eerste solist die mij dat. Als iemand naar Italië thuis moet sturen, nou, dan ben ik het voordeligst eigenlijk. Het is de jongens 8 uren. Van 350 man publiek, meest familie en kunde van de deelnemers, zie ik het een gadelijk plakje. De oortrap is voor de Big Band. Dan zocht hij neer het instrument, tot leven brengt in dien besteed. De waarde van het woord, dan spelen en dan koest. Zul niet meer zonder eigen, nee. Ik wil niet meer zonder eigen, nou haast mij voor. Het is alles wat ik maken wil met hij. Ik kan die maar niet vergeten. Wie laat me zingen, geeft me tranen van geluk. Ik wil dat ik mijn wijf vind, al is het ek mijn hudde wien. En zit het ek nog wel eens in, ik weet nou dat ik het ken. Het is een kletser! Als net fine kist, het paardjes er best, blijf ik er voor die, blijf maar in mij. Spit mee, ik hoor er niet aan waan, het komt wel vanzelf, het is mij ook aan. Spit mee, ik werk met het droog. Ik al die dingen net zo handig dood. In één klap is alles als in één klap. Zagen mooi, ja zagen mooi, ja zagen mooi, ja zagen mooi. De dagen binnen al lieke lang, dus werd ja ben ik dan sabaan. De mannen zien voor al hetzelfde jocht, ik in je rij, ik ga me nog. Ga je op stem? Ja, dat weet ik net. Op mijn beste broer Jelte Postumus en mijn maat Lammerjan. Op de Big Band Friesland. Anne Veenstra Band, het is een kutzooi. Op Big Band Friesland. Op waar ga je op stem? Op de popcore.
En dat popkoor Frommes kreeg ik echt de meeste stemmen van het publiek. Maar net van de jury. Die wie ervan overtuigd dat Janna Eijer de prijs verdiende en daarmee Friesland het beste verdienwürdig kan op Lied Internationaal in Italië in november. Gehst door de achterdeur en stiest er mij een oor en denkst, waar stiert er bij de vader? Als er net iets en droog, het komt samen naar die taal. Een liedje bezitten bij de dokter en dan blikt als kankerhaast. In één klap kan alles omslaan, slaat de bliksem ergens in. Mij wat jongen bij de finale, kies naar Italië misschien. Heel goede winnares. Talentvol, dat hebben ze jury zijn van. Ja, ze heeft zeker talent en is een mooie kandidaat om uit te nemen naar je Houdini. Ja, hele goede winnaar.